Ik doe dit al 31 jaar. Want zo lang woon ik hier ook. En ik ben er eigenlijk een beetje ingerold. Want de vorige boer die hierop zat, die werkte ook mee. En een aantal van dat soort dingen neem je automatisch over. En zo word je kunstzinnig. Ja, goed, ja, je hebt wel alleen mensen die je net kennen op je eigen hier. Vind je dat net? Nee, vind ik geen probleem hoor. Nee. Nee, het is wel een bepaald publiek. Dat wel met respect omgaat met je eigendom. En ze willen graag iets zien. Het zijn mensen die nou ja, wel vrolijk van aard zijn, want anders gingen ze niet naar zijn tentoonstelling toe. En je kunt er hele leuke gesprekken bij krijgen. Paardjes en iermopje. Kent u de opstal? Nee. Nou, u gaat straks die gele bordjes volgen daar. En het geeft hele zomer geeft het een boel reuring in het dorp. Ja, verneem je dat? Ja, de bekopers, en met een glimlach zeg ik dit. Ach, dan komen die bezoekers ook weer en dan lopen ze midden op straat en we kunnen gewoon niet langer. Nee, maar dat is het positieve en de horeca heeft het hartstikke goed in winkels, denk ik. En het zet alle bekoop wel wat op elkaar. En vroeger hebben we wel jaren gehad dat er 2.000 tot 3.000 mensen waren in een week tijd, of in die maand tijd. En nu is het zo rond de 10.000 mensen altijd. Zie, en het is het mooiste als elke dag een beetje verspreid over de hele week komt. Maar ik ben ook bij, nou, dan sta je kaartjes te verkopen en dan heeft zo'n 400 man hier staan. Nou, en op een gegeven moment dan doe ik ook een keer zo. Dan denk ik, jongen. Maar nee, het komt allemaal goed.